je voor, 4 uur met jou voor. Nou ja, het punt was het onheil, dat het hele seizoen al je wel vaak maar goed keert voorkomen. Maar ik krijg net even die nekslag aan kunnen dat je het uitmaakt kunnen. Nou ja, dat wie je het best. Het hier kennen, hè Joert, want het ziet niet meer dichtbij. Je keert best wel goed. Ja, nou ja, we beginnen goed, we beginnen scherp en we komen draaien voor. Nou ja, die man met een misselijk snek net, en die begint op een gegeven moment beter te keerten. En wij zakje wat in. En met name het perk zakken wat in. En het soort liet keerten net pakken. En dat we dan putten die man daar vertrouwen uit en begint die man beter te keerten. Gaat het dan over het perk van hem, of gaat het dan ook over de opslag van die man? Want Hans en Jan Werk die zien goed slaan, hè? Ja, nou ja, dan gaat het dubbel op natuurlijk. Maar zat ik niet zeggen zo, ja, die man die hij goed opslaan, dus alle laf voor die man. Maar wij slaan net goed op, dus dat is een mooie onderhoudende partij. Voor het publiek een fantastische partij om te zien. En ja, jammer genoeg loeken wij ons qua stand. Ja, want wij zijn er heel duidelijk al bij natuurlijk. En dit is een van de mooiste partijen om te zien. En dan wordt het 4 van 4 en dan denk ik nou, Serena erop en erover. Ja, nou ja, we begonnen in dat eerste wel weer goed. En we beginnen volgens mij maar 2 keertjes die kant uit. En op een gegeven moment dacht ik, nou, bij dit eerste of jou het waar voorkomen, dan aan hun druk, dan zou het wel zitten. Maar ja, zij slaan goed op en ja, zoals ik al zei, wij lieten in perk de tweede helft van de wedstrijd een heel wat steekjes vallen. En dan hebben we spittig naar de partij in Vleen. Nog echt een soort ervaring, hè? Hoe kloten is dit? Ja, dit is kloten, want ik hier zelf wel het gevoel. Ik hier een heel gevoel en ik hier nog mijn leven nacht warm lopen wonen. En alleen ja, je bent opslagen, dus ja, je bent net bepaald, zeg maar. Ik ken net een partij naar metaal ook helemaal, want ja, ik sta net in perk natuurlijk, dus ja, dat is het balen, want ik hier het bolle gevoel. Jou herstellen en tak hem hier maar weg of net? Ja, we ben tak hem hier weg. Hey, bedankt, Johan.